Er zijn veel ideeën om de Amsterdamse straatweg in de toekomst te verbeteren. Wij zijn benieuwd hoe bewoners en ondernemers van de langste straat van Utrecht hierover denken. Dit keer brengen wij een bezoekje aan de wasseretten van de familie Stappers. Wat voor bedrijf hebben jullie hier? Zelfservice wasseretten van oorsprong. En in die zelfservice wasseretten bieden we ook een zonnebank aan. We bieden ook een internetzuil aan. Sinds een paar jaar hebben we dus ook een service. Dus mensen kunnen de was komen brengen. Dan zijn we personeel aan het werk. Van 's morgens 9 tot 's middags 1. En die verzorgt dan de was voor de klanten. Toen jullie hier kwamen, was toen meteen een succes? Eigenlijk boven verwachting. We hadden natuurlijk in onze plannen rekening gehouden met je opstarttijd. Maar het liep eigenlijk meteen gigantisch goed. Hoe denkt u dat dat is gekomen? De bus komt langs. Mensen zitten wat hoger, ze kunnen de zaak goed zien. En dat denk ik dat heel goed heeft gewerkt. Hoe ziet het ideale Amsterdamse straatweg voor jullie eruit? Op dit moment ben ik benieuwd naar de proef die op de Knaalstraat gaat. Met kort parkeren. Een half uur voor 20 cent geloof ik dat ze willen. Dat dus mensen snel kunnen wassen, de auto aan de kant zetten, betalen ze 20 cent. Zoals die man bijvoorbeeld nou binnenkomt met de was. Ja, die kan even kort parkeren en gaat daarna weer weg. En daar ben ik wel blij. Dat zou ik fijn vinden als dat in ieder geval doorgezet wordt. En voor u? Je zou bijvoorbeeld al kunnen beginnen met de bussen hier, die stoppen. Dat daar busparkeerhavens komen, want die houden nu het hele verkeer op. Dat zal allemaal een hele verbetering zijn. Meer groen. Dus dat de gemeente ook meer stimuleert, ook samen met bewoners en ondernemers, om boomspiegeltjes te beplanten. En meewerken aan leukere uitstraling van de winkels. Bijvoorbeeld hier het viaduct. Dat vaak hier het verkeer stilstaat, omdat er een vrachtwagen langskomt. En die door de woestijn van, of weerwar van borden niet ziet dat viaduct maar een x-aantal meters hoog is. Dus die komt bij dat viaduct aan, dan moet hij terugrijden. Houdt het hele verkeer weer op, hebben wij als winkeliers al een hele simpele oplossing voorgesteld. Namelijk iets boven de weg met kettingjes eraan, dat die chauffeur op tijd getriggerd wordt van hey, er is daar een bepaalde maximale hoogte. Hoe zien jullie de Amsterdamse straatweg over 5 of 10 jaar? Dat er iets meer bewoning komt. Ik weet dat ze aan het begin van de Amsterdamse straatweg aan de kop. Dus daar worden een aantal verbouwingen komt er, ook meer groen. Wat smallere stroken bij het binnenkomen. En ik hoop dus, dat zeg ik, dat ze dit gebied, het Amsterdamse straatweg midden, ook op een leuke manier gaan aanpakken. Dat hoor ik wat beter verdeeld is en niet zo geconcentreerd op dit gedeelte. Er is nu te veel aandacht voor die kop, naar mijn idee, en de andere kop, maar dit stuk wordt vergeten. Dat vind ik jammer. Ja. U denkt ook dat er wat meer sfeer hier kan komen? Ja, als de gemeente wat meer stimuleert, samen met de bewoners en de ondernemers, om er hier ook wat leuks van te maken. En samen met bewoners en ondernemers afspraken te maken rondom de horecaoverlast. En wat doet aan de uitstraling van de winkels? En wat doet aan de uitstraling van de panden? Dan kan het hier een fantastisch leuk stuk worden.